are, you have a purpose. Oh, no. There's a reason for you to be on this earth, and I'm going to be able to share with you guys. Good morning, believers en andere wezens. Het is vandaag 3 juni, 8 uur 's ochtends en ik ben onderweg naar Paypop. Ik ga vandaag Justin weer zien en ik besef het niet. Ik ben echt super misselijk. Ik ben zo ontzettend misselijk, dat is echt niet normaal. Oh, de zon. Lekker man. Ja, ik heb er zin in. Ik kan nog niet beseffen dat ik Justin vandaag zie. Het is heel onwerkelijk of zo. Maar naar Landgraaf. Hopen dat het niet gaat regenen, maar ik heb een poncho dus bevoorbereid. En dit is mijn outfit. Purpose pet, purpose shirt, zelf geknipt met zo'n ding, purpose laminate, want ik ben Stef, ik ben belangrijk, en een jasje, maar die gaan we natuurlijk niet op de camera kunnen krijgen, weet je zo, je moet nou heel je hoofd draaien om het te kunnen zien, maar ja, en shorts, want ik ga echt niet met lange broek lopen, en mijn Nike's, dus let's go. We zijn nu bij het benzinestation, even naar de wc en hun zijn zo slim om helemaal naar de achterkant van de parkeerplaats te rijden, dus we moeten even wachten. Terwijl hier ook gewoon plek is, maar ja. Ja. Ik heb stressboek. Ik wilde eigenlijk terug gaan lopen. Wel wat? Hoe zou teruglopen? Ja, ze wilde spullen in mijn auto leggen. Nee? Ja, doei. Oh my god! Oh my god, oh my god. Oh, mijn god. Dit zijn dansen, sowieso. Gewoon zwaaien, jongens, zwaaien. Oh my god. Oké, we gaan er naartoe. We gaan er naartoe. We lopen mee, we lopen. We gaan er naartoe. Daar mogen we echt niet heen, denk ik. Je kunt toch kijken? Doe gewoon. Kijk, Waarom zou Justin soundcheck als hij playbackt? Yeah. We hoorden dus, hij is dus blijkbaar aan het soundchecken. En mijn camera is niet scherp. Ja, het was heel vies. Oh, echt? Ik ben aan het zeiken en toen was het allemaal. Ja, toen moest ik het allemaal. En anders je hebt echt een lelijk shirt aan. Ja, negeer maar. We gaan even bij de hek kijken en daar staan de tourbussen. Alleen we hebben nog geen dansers gezien. Maar we weten ook nog niet of ze er al zijn, want het is gewoon heel logisch als ze meteen op het festivalveld gaan. Michael, DJ, Ari, Ari, Delaney, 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 Delaney
even een foto bij pakken. Melissa en ik stonden bij de hekken. En er kwamen mensen naar ons toe die vroegen, nee, zeiden het is niet meer zeker dat de hekken worden. Dus dat de mensen uit de hekken mogen. Nee, dat de mensen met de bandjes hier mogen blijven staan. Dus de bakken worden leeggehaald. Niet leeggehaald. Wow, het is warm jongens. Dus wij draaien ons om, we willen teruglopen. En op een gegeven moment, de groep dansen is gewoon op ons afgelopen. En niet Michael, maar Kyle en Jasmine. En even kijken, nog meer. En Kyle. Dus super leuk, want ze zijn echt goed. Zijn echt dus we hebben de dansen niet gemist. Super leuk. Nu ben ik weer blij en ik zit nog steeds van gewoon in terug. Dus hopen dat het zo blijft en ook gewoon blijven staan. Oké, canceling is afgelopen. Justin is next. En alles op pijn. Ik ben best wel blij dat we nou kunnen zitten. Maar Michael en nog een paar dansers kwamen op plaats. En ik heb kijk Michael en daar lachen we. Super cute. Het is zo leuk. Wacht op Justin. Kijk bijna. Ik heb echt super honger, maar maak niet uit. Wacht op Justin. Jongens, we zijn het podium aan het bouwen en het is gewoon legit gewoon een purpose tour. Het podium is precies hetzelfde en bovenin hangen kettingen als hij uit de box komt. Ja, we zien dit iedere seconde. Ik ben benieuwd, kan geregelen. Dat was een postje waar gedaan. Want nu heb ik de ruimte, dus ik kan het een beetje bewegen. Ik vind het echt prachtig. Ik vind mezelf zo goed. Het is echt wauw. Kijk, dat is slim. We zijn gewoon slim. Nou jongens, we zijn er klaar voor. Kom maar, Justin. Kom maar, regen. You can't beat us. You can't beat us. We blijven. Oké, het regende net super hard. En het is nu een beetje gestopt. Maar mensen naast me zijn gewoon bewegd. En regen de schoenen. De schoenen zijn bewegd. En ik stond even op de telefoon. Wat ik al tegen water. En mijn camera niet. Maar het is echt heel koud. En jongens, wat hebben we over voor Justin? Kijk dit. I don't know. No!
Ooh.
this next song goes out to all the children. Mag ik meedansen? Weather, it's a little chilly. How many of you are like, it's not chilly because I got someone right next to me and they're breathing on me? And just look at the person beside you and say, hey, back up. Now look to the other side and say, hey. You've been here all day and you smell bad. Is it true? Is it true? Does the person beside you smell really, really bad? I can only imagine. Okay, well, I got one last song for you guys. No! But I gotta ask a question. Who wants to be my baby? Yeah. You knew you loved me. Bye.
I lied. I got one more song. I can't leave you like that. First of all, this is called the Purpose Tour. Actually, tour. Is this part of the tour? It's like a festival we're doing, right? It's a festival. So it's like a feature Purpose Tour pop up type of thing. I'm not really sure what I'm doing here. I'm just here to be on the inside of the show. So here I am. I just want to say again, thank you so much for having me. I don't know if you've heard the album. A lot of you people here, maybe you have, maybe you haven't. But the album is an album that I wanted to make to remind people that no matter who you are, no matter how old you are, you have a purpose. And there's a reason for you to be on this earth. And yeah, I just encourage you to keep, if you don't know what your purpose is, you have one. So try to find it. And this is my purpose. I'm really, really, really honored to be able to share it with you guys. Yeah. Feeling like I'm breathing my last breath. Feeling like I'm walking my last steps. Look at all these tears I've wept. Look at all the promises that I have. I put my all into your hands. Here's my soul to keep. And I let you in whenever I am. You're not hard to reach. And you bless me with the best gift that I've ever known. You give me purpose. Yeah, you give me purpose. The love journey's come to an end. Send me a farewell to my friends. Pouring peace, ask you to forgive me for my sins. Oh, would you please? I'm more than grateful for the time we spent. My spirit's at ease. The lessons you teach, no matter when, wherever I am, you're not hard to reach. And you bless me with the best gift that I've ever known. You give me purpose. Every day, and you give me purpose. It's so beautiful. I'm just Bieber. I had a great time. You guys are awesome. Focus on your own purpose. Be yourself. Don't strive to be like somebody else, because you're pretty awesome yourself. Come on, Justin. Die fucking asshole. Hij zei laatste nummer, dus ik ben super snel weggelopen. En wat hoor ik? Sorry. Even serieus. Gaat hij nu gewoon nog sorry doen? Terwijl hij zei dat het laatste nummer was. Nu ben ik boos. Ik ben echt boos. Domme. Justin, waarom?
Ik ben nu onderweg naar de merchandise kraam. Ik ben er bijna. En ik wil echt iets kopen, maar ik hoop niet dat het is uitverkocht. Want ik wil hem echt heel graag. En nu na de Just in principe wil ik hem alleen maar graag. En er staat een lange rij. Oké, ik heb mijn shirt. En ze hadden hem nog in een S. Echt super blij. Het staat op Bieber. Tour. En die achter staat Stadium Tour of zo. Maar oh mijn god. Het was zo geweldig. Ik denk dat ik dit, ook al was het korter als normaal, gewoon het beste Purpose Tour set vond waar ik naartoe ben geweest. Ook omdat het gewoon in buitenlucht is. Ja, de regen was dan eenmaal vervelend. Maar dat maakte me niet eens meer uit toen. Hij heeft mij 3 keer aangekeken. En nee, ik zweer het, ik zeg echt niet van dat hij maar naast me keek. Ik heb nog nooit gezegd, bij de Believe Tour niet, bij de andere Purpose Tour set niet. Hij heeft me aangekeken, want hij keek me niet aan. Maar vandaag keek ik hem 3 keer recht in mijn ogen aan. En superleuk was, ik was de hele tijd roepen, Devin. En Elisandra, Devin, Mona waren zo lief naar mij aan het lachen de hele tijd. Ik hou van hun, ze zijn zo geweldig. En daar staan mensen te plassen. Leuk. Maar het was zo geweldig en ik was zo hard aan het huilen bij Purpose. Niet normaal, ik denk dat ik nog nooit zo hard heb gehuild bij een concert. Dat is echt bizar, ik moest zo hard huilen. En er stonden hele irritante Duitsers naast me met rozen, die echt super onorigineel waren, want wij deden dat ook al gedaan. En we spraken close. Ik ga hem missen. Ik denk dat ik zo meteen weer ga huilen. Geef een duim omhoog en abonneer, er liggen natte posters op de grond. Abonneer even op mijn kanaal. En dan hopelijk zie ik jullie terug in een nieuwe Purpose Tour video. Deze liggen op een natte poster op de grond. Dat is lullig. Ik heb fucking dat man. Ik hoop echt dat ik nog een vlog kan maken bij een ander Purpose Tour concert. Want ik kan niet zonder Justin. En in juni moet ik daar gewoon nog een kans voor hebben. Dus like en abonneer en pray. Oké. Ik heb net dus mijn auto al gefilmd, maar ik ben zo excited dat ik gewoon blijf praten. Dus dan ga ik maar gewoon tegen mijn camera praten en dingen vertellen wat er gebeurt. Oké. Ik weet niet of ik het al verteld heb net, maar anders vertel ik het gewoon nog een keer. Maar hij heeft echt 3 keer me aangekeken. En één moment dacht ik dat ik het gefilmd had. En ik heb het volgens mij niet gefilmd, maar dan... Hij keek me aan en dan zo... Ik kan die nadoen, maar dan lacht hij naar me. En ik ben zo gelukkig. Deze ervaring, gewoon alles van het concert was gewoon zo... geweldig en perfect. En hij was zo ontzettend blij. Ik heb hem nog nooit zo blij gezien. Hij zong bijna alles live. En ik heb veel interactie met de dansers. Met Delaney. En Mona. En ik ben zo blij. Ik ben gewoon gelukkig. Ik ben gelukkig. Ik wil drinken. Ik ben blij. Ik kan niet eens praten. Sorry jongens. En ik ga hem echt missen. En ik moet echt even gespaard worden. Ik zie hem in Milaan! Als je wilt doneren, dan kan het via link beneden. Nee, grapje. Nee, maar ik moet echt. Moet hem gewoon zien. Moet. Ik ga naar Cardiff. Ik zag het al, ik ga naar Cardiff. Ik heb hem vrijgevraagd zelfs. Dus ik heb het wel overstaan. Dus ik moet gewoon gaan. See you in Cardiff. Bye.